archi man, luku man, archi vrouw, luku vrouw. Serana seipsa, sobuso anyumusu. Fu serana seipsa. De ni foroisi i gadri i achtertuin wisi ni café wis peide. We bari wan sweet odi. Sobuso we baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West. Ina bromchi jarif ma masernang. En us donja sotide we karifiko archi Prins Partori en mis donja nga bara rut. Ja, maar zeg maar, volgens mij being, like altijd, wat bades mana trase odi. Alla deser namang, zij tana trase, zowel Nederland, Duitsland, alla se we baden odi en we accident tak no, haris tour i bangi, fuko arki ding, Prins Partori, want tori def taktide. Anso maar zeggen. Ja, uiteraard bara rut. I sabi na nasa saba yokoromo, yere ja. I ap to soort santok. Ja. Dat mek mee in de afgelopen jaren. Dus ja, to soort economie toch. Ja, bi, maar voor zo'n dora pis dati. Ja. Wan me jere wan jongen verleden me go pai fire. Dan me jere trouwe actie want tak efa fire voor hoge gebouw of soap, safas en dat de. Bra rood mi wan actie wan nana e jugu mi ala day. Dus nana wan sabi. Ba yosere fiara. Ja, tuurlijk. Wan sabi soap sanga fire tori a stroom. Ja. Ja, ik kan brok heb je, omdat een minister ook toe, voor natuurlijke bron, bij leg als aan ook te uit, dat keren no. Maar zeg gambo. Ja. IBS nou een bedrijf op zich, maar na bedrijf IBS, maar die stroomtori. Ja. Ik kan je leg, maar je moest je allemaal uit, dat keren no. If je een bedrijf, dan je moest met winst. Dus in feite, dus na economia torwo taki. Ja. Dus in feite, im zorgu taki, je mek winst, want je hoort rekening, dat calamiteit kan vadon, want san kan gebeuren. Dus onvoorziene omstandigheden. De naf go bejisma. Nee. Inaf go leni. Nee. Dat je bedoel. Dat me bedoel. En dat is voorkomen one loonsverhoging, dat bedrijf heeft waka, dat kan ji. Dat je bedoel. Dat me bedoel. Oké, dat we hier. Dus je begrijpt dat je een bedrijf moest met winst. Maar ook toen je met winst, dan pay belasting toe, toch? Imoso. En een belasting sinds dat die, een regering kan gebruiken ook toe voor pay AOV, alles is dat toch? Ja, met passie. Alles is dat. Lek van de man de bezigheid doen een aantal sani. Ja. Dat je bedoel. Ja, toch? Mooi zo. Dus een bedrijf is met winst, maar je pay een belasting, moest pay een belasting. Ja. En een regering, san de, ook gebruiken sensie voor de trattori G volk. Zo, maar hier no. Want de man tak een verhoging san, verhoging go, verhoging eko. Dus de man sa hoor rekenen aan moesje me. Ja, natuurlijk. Va. De man moest horen rekenen aan moesje, omdat de man bekang een berekening ba, een tariefberekening. Ja. Dan alle dingen, bedrijven, ook toen moest je met je bari, dat de no boma payasani. Ja. Dat de man dombaka, naar deskundige, naar alle dingen, malik asfa, alle dingen man zo. Ja. Ja, don lukatori tak here no, don doen sani. We doen sani, die moest je naar de bedrijven, toch? Voor mek allemaal asanko safu. Dus je bedoelt, alekta brooi no boone go satra brekting. Ja. In a patanga watara. Je verstaan. Ja. Dus voor boren zonde, dus de biji safu. Ja. Aten dat blok bruin no boone no de. Nee. Na kilo je bij. Dat na pontu. Dat is. Dus dat de, dus a peso safu. Dat is sana de. Dus eigenlijk samika teji musje na sasa bayo. Don't you worry about the soup because the potato is gonna be alright. Ja. Juist. Zeker weten, maar je begrijpt dat je wisvaart doet, je subsidieert apotisme. Ja. Je hebt dat. Maar de regering het ageren no. If dat uiteindelijk waftapangatori. We zijn bagat to 3 jaar. Je hebt tapangatori. Dus wakti. Is dat toch? Met me verstaan. Dus safri a subsidie op bouw af. Ja. Want dat nou want de eis voor EMF. Ja, ja, ook toe. Taki no kan tijdje no mo. Nee. Dat teke sande teki. Dat no kan. Dus ook toe EBS het dat hier no. Dat moest bezuinigen. De man die gebruikt als stroom, in bezuinigen, want je pay, je let dan zomaar daten dik bij je let van ja, dan moest pay je kilowattuur toch? Dus maar de je song. Right. Voor kringi fikashi. De let feite.
Dem ga dat era. Behalve dat hem dat ra. Je gaat niet sakatu. Wat dat met taki. Ja, pai. Dus in feite, in chira faya, Ja. voor sa faya chir you. Sasan euro. Mooi zo. Dus asanati vanuit dat programma die weet ook toen dat hier zo asana verhogen. Maar nog toen zit tranga. Ja. Maar je moest verhogen, want EBS zo moest komen gezond met dat je moet gezond worden. In mega bedrijf gezond. Alekte siki, je drinkt een kalpol, je Ja. drinkt dresi, dat je Ja. kon gezond, Je kon dat je kan gezond. roko bakato, Je je kan kan dutori. roko. Zo is dat situatie. Dus in feite meer verstaan. Dan mi etaki, mi wani, omdat mi teme taksani, Ja. mi ne taksan zomaar. Dus mi ne tak los aan a borbori. Nee. Want mi no danga sanda. Tuurlijk niet. Jere jabra. Ja. Ibe ap tumang. Ja. Ja toch? Die ben eple economisch deskundig. Isabi toch? Ja. Zo, dat one of de man, Ja. a economie van man dat die is subsidie tap subsidie. Ja. Dat na one of de man, pastor. Mhm. A traman, Ja. a traman na monetair financieren. Ja. Ik alleen nog many wani, Ja. una trobi wis wa paiman. Ja. Maar zij liep tap paiman. Ja, maar leren nog, je takasa rati, Ja. maar dan leg je ook uit, de smadi sabatori, we gaan terug naar 80 en represo 80. Ja. toch? Dan if you know make a bedrijf, alle zijn het zijn melek leni of vara yo maleni, maar if you know make a bedrijf gezond, Ja. wat travo broko, Ja. met gota pa ibiasani, Ja. dat je nog maar bij je kies een situatie van toen, alle de chimano sabasani, Ja. dat wan gebied ik is stroom voor 2 naar 4. Ja. Dat ik zat tra gebied baka. Fire karen baka in Is dat weer een mooi woord. De man bij de man tak oké, een keertje daar, een keertje aan de andere kant. Jong, maar dat... Is dat weer toch? Mi Maar meke as- me, maar mas- dat takuru. Asan dat uno wani. Want luku Uno no, wana, sana ti. ateng di asan dat bepsa. Dat internet no be falak zo. Nee. Maar nou, eigenlijk na internet je adem in. Ja, zo in Piazani. Want alasan na digitaal. Ja. Dus je adem internet in. Dus kan dat moment die Die wou roko. je woroko, Da, ifa luid. stroom no there. Nee, ifa luid toch. Nee, na Maar dat is internet. een tourbeurt toch. Dan Ja. ik is Lelydorp, dan ik is Komowenen, dan ik is dat die. Nee, ano kan Maar bon. dat uno wani. Nee, omdat zijde, dat die de man moet of apis, dat de man subsidieer zwaar. Ja. En na dape mego. Ja. Isabi toch, een soort economie dat die. Ja. Dat nog kan dus Nee. monetair financieren. Nee. Isabi toch. Ja. En Leningen, je ano. lenomo, Nee. je op het plafond. Nee. No ano, of je kara aso tu sport die de mij jompo, dat de mij change lati. Ja. Isabi toch. Ja. Alatif Masara Abdul. Ja, dus dat die. Je verstaan. Dus dan, want daarom ik me takafes in mijn taxan zomaar. Isabi toch. Ja. Omdat deskundig, mi etaksa deskundig man etaki en sami krin verstaan e jemi want loto no de in mi hersen. Isabi toch? Ja. Dus je verstand taki, i moest meki EBS nou een vitaal bedrijf. Dus i moest mek a bedrijf gezond en dat nou een de vereisten. En dat nog geldt je EBS wang. Ook geldt je alle de parastatale instellingen. Waterleiding, alle de man zo. Ja. Voor zorgen dat de man de gezond de man napat op de eji voetu. En dat talanga je kon gwenten want de economie op begin trek aan baka. Dus dat is een normaal toch? Dat is een euro. Het nieuwe normaal. Ja, dat is een euro. Je verstaan. Dus maar ko archi wan deskundig man samen in taki. Ja. O archi masara maka. Voor alle partijen. Maar heer Telligt, het is heel moeilijk, of het was heel moeilijk om paars weg te krijgen. Wat we vandaag nu zien, is in feite het depaarsen en dat neemt tijd in beslag. Ik sta achter de filosofie zoals president Santokhi toen als voorzitter van VAP campagne heeft gevoerd. We hebben allemaal gewerkt aan crisisbeheersingsprogramma, althans commentaar geleverd, gezien, gelezen, de conferenties bijgewoond. Maar wanneer de andere partij gebruik maakt van een giftige cocktail, dan heb je geen andere keus om ijzer te gebruiken, om ijzer te breken. En het is gelukt. Wellicht zou het niet op die manier moeten doen. Weet u hoe erg het was? Laat me de kijkers thuis zeggen. Om de Abdulen en de Misikabas van deze wereld uit de economische toneel te krijgen. Het is heel moeilijk. We zijn erg blij dat wanneer vandaag aan de dag de Abdulen en de Misikabas
afgezonderd worden van de economie. Want hun theorie was, ga door met monetaire financiering. Hun theorie was, je moet lenen. Hun theorie was bij wijze van spreken, ik bescherm de governor, ook al overtreedt hij alle dingen. Dan hoe zou je anders op een rustige manier met minder solide, zeg maar, podiumtaal gericht op de techniek kunnen uitleggen. De man van de straat, de ghetto, het Surinaams volk, de politieman, de leerkracht, de verzorgers, de mantelverzorgers, de verpleegsters. Die willen in elk geval een taal horen dat aanslaat. En Wozitting is dus wel aangekomen. Ook de boodschap van de andere partijen, want ABOP heeft ook gewonnen, is ook aangekomen. Maar belangrijk is dat je grootste monster, grootste negatieve spiraal van de economie, en dat was mijn doelstelling. Ik heb vaker hierbij to the point. Dank ervoor. Vandaag is aflevering nummer 8. In alle 7 afleveringen vanaf 2010 tot en met nu heb ik steeds gezegd, Suriname heeft last van een virus en een vijand. En ik heb het niet over corona. Ja. Ik heb het over hoefdraad. Nu hebben we alleen een virus. En we hebben vijand niet. Want het ging om een nieuw economisch stelsel. En u gaat zien, misschien straks meer daarover, dat wanneer je wil afrekenen met dat soort mensen, dat je ervoor moet zorgen dat je met een slogan moet komen, met een stijl moet komen, welke meer is dan podiumtaal. Dus heel reëel. Maar je moet wel met beide benen op de grond staan en zeggen nu, we gaan het programma neutraliseren. We gaan het programma omzetten naar een behapbaar programma welke aansluit anno 2021 op de economische wetmatigheden. Kortom, er is nu sprake van wettelijke zaken die ervoor moeten zorgen dat de werkelijke zaken van de vorige regering... Zo, nana sasa ba yokoromo we wato wala mala. Dat we verstaan taki sang masaramaka taki du yereng. Dus sobuso na disa mai bedo loko fositebe ga technische school. De je bijileri afdelen metalera. Minetak udu. Metal. De no kan tek wan udu sa. Go sa iziri. Ane woroko. No. Ya bif tek wan HSS. Isabi. Yeah. Wan metal sa. Fukan kota isiri. Okay. Dus den begreep dat je a bedrog die bij de attentati, dat je bif teji smatak setting. En hij zet die. Ja. Maar saf safri. Ja. Wawan te e pirman botu. Dus fu broko a soort sandati. Want eigenlijk sa de man bij de bezigheid doe, na pleit op verkiezing. Win verkiezing. De man heeft pleit op je persoonlijke economisch libifi komoro hei. Dat want ik van de hand in de mond. Ja. En de regering is nog denanga sandati. Dus vandaar dat bepaalde subsidie ook motto a economia denki voor Abdul nanga masara misikaba. Misikaba. Isabi toch a economisch denki dat unafa nodu ina libima. Nee toch in een nieuwe wereld doet de. Nee, want de man die na enige sansara maar met tegen regering tak. I mag leni op een plafond je len nomo. Ja. Awama bij de fractieleider amantak hier no. Mine die no motie aan. Dus hoeveel van de lijn kan go door. Ik kan chago. Maar is dat tekunu toch? Loop in Saudi. Dus zo ina propaganda. Ik zei jutaki. Ja. Ja go trangati gatorati. Isabi toch? Dus mino man tekwa udu sa. No. Fugo sa isiri. No. Nee na isirim kot isiri. Ja. Dus sana een probleem nou. Alasma de meeste man de mai taki de man tak ja wo setting. Dat zit direct. Nee, maar te je committee, de probleem. Ai. Dat betekent rustig naar een deskundige. In een goro kon een man sano sabasani. Je pot desanta papira, disnatori, safri, je ook naar de deskundige. En dan go suku de man die sabif doeng. Ja, want alle de instantie. De man broko toch? De man broko, de man holde uit. De man holde uit toch? Justitie hol uit. Juist. Rekenkamer hol uit. Juist. Isabi toch? Kalat hol uit. Ja. Alla de san dat broko. Dus dem go pot de juiste man dat pe. Fu jep monitor, fu teji taki. Dus kotak ja bisnelheid 60. Ja. Dat kotak ja bisnelheid 60. Dat kan de rekenkamer teji taki
No. Je nog kan rijden 60, je hebt vrij 40, je gaat om si 30. Dus dat hij. Je begrijpt toch? Ja. Dus dat is aan een monitor, dan krijg je balans. Evenweg Ja. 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 Je verstand. Dus, en de san dat hij. Dus, maar dat ja, bisma, dat is mijn vriend, ston, jongen. Stond hem uit. Ja, Tap suma de is stond. tapa regering. Ja, no? De mijn vriend ston. Ja. Maar, de ston die de mijn vriend, a regering taki, Ja. mi e geborgdelijk bouwstenen. Ja. Ja, want dat heb je nodig, toch? Ja. Ja, stond nodig bouwen. Om toch? het land op te bouwen. Ja, toch? En om terug te geven aan de kinderen van morgen. Ja. Je verstand. Dat natuurlijk. Dus wij geborgen zijn. Maar we waarschijnlijk man. De man die vrienden gaan stong. Want dem saptak in graso so de tang. Ja. En if je ten wan graso so je vrienden gaan stong. Ik kan naki eje want boroko. Ja. Je sabi toch? Maar dat ko archie wan poko. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, brother, don't throw blows. If you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, sister, don't throw blows. Harm no man, let no man harm you. Do unto others as they would do to you. And to every bald head, respect the Rasta man, 'cause he's the only man left on creation. And if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, brother, don't throw blows. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, sister, don't throw blows. Most ghosts see I looking so humble, would like to try something, but your world would have crumbled. 'Cause behind thy back you like to grumble, and before I face you always a fumble. Yeah. And if you live in a glass house, I beg you don't throw stones. No. And if you can't take blows, why don't throw blows? Said if you live in a glass house, not throw stones. And if you can't take blows, sister, not throw blows. You build your world on lies and illusion, but you never know that this is the conclusion. No chance, no hope for those who kept it a-going, 'cause you never know that the truth was showing. And if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take those, brother, don't throw those.
Ja, dus te fring aan stong. Isap fosip chite te prito, dat is mijn body tak. Boy ne fring is ton en zoet zien shart slinger zo maar ik kan broko wama ai. Wama ai, ja, Of misa ik bos batorati. wama ede. Ja, misa Isabi batorati. toch. Dus, maar disi na garas oso. Dus dat wonga tak yo naki eji preti boroko. Semnya ini. Ja. En dat hij nog kan doen. Nee, Terwijl desma de bezig is, wasa preti finyan tamara baka. Je verstaat Ja, toch? ja. Dus men hebben een pakketje. Ja. Nee, doe ik niet. Met a economie. Voor zeta sani, Ja. fasan kei wandel, fa kei waka. Ja. Je sabi toch? Want hier in bepaalde maar meer de mij leg uit. Dat hier in uno bafga IMF. De mij leggen ze het uit. Maar hier if you look good de leningen zijn de 7-9%. Ja, Dat if you ga IMF. ja. Dat de regering die zit aquí. Ja. IMF, je moest gaan naar IMF. In een En keus. if you ga op IMF, tra organisatie oppoji. De bangi buitenland toren Ja. oppoji. Omdat IMF, oji kodak 1 tot 2% rente. Neem je nog koti mo voor. Isap sana sani. Ja. De mij witje spookbeelden. Je sabi toch? Ja. Het zijn de negatieve insluipers. Ja. Dus de mobile leg je uit. Omdat IMF na strak beleid. Dat doe ik altijd. Na strak beleid. Dus in kon pre anga sani. Ik kon do populistisch sani. Dat jerselijk go geen economie. Asan dat no de regering is ne pre nanga Ja, toch. hoor, moest je voor de gek. Nou, ja toch. Ja, moest je voor de gek. Isabi toch. Want dan moest je ook denken dat ai me aan wat 10 koru jam kanyameng. Nee. Want Tamara Sinterklaas op Ik kom, Sabaka. nee. Not. Nee. Nee. Asan ne worko so God forbid kabatuba a. Nee, dat zijn er ook zo. Asan e worko so take fia wan 10 kolu de nyan loto. De chibri wan loto. Dati. De luku if I kan vermeerder a loto dati. Na libi dat we go. Ja, dat zijn er ook. I verstaan toch? Dat zijn er ook. Want dat alekte metek wansan if miserefi. Me kwechi oso fouru. Isabi toch? Dan nou, sam godu, dam sha kaka moya biji, dam chira kaka puru. Mino sere araf bayo wantara kaka. Nee, in Yameng. Mi nyameng. Da dim nyama kaka. Eh. Da sang o trap den uma fouruf de GXC. Dat is klaar. Dam klari. Dam klari. Dam kanya de uma want to want dana sen. Ana sen. Want de no leggen. De no leggen, maar- Je verstaan. Dus zo shi alibi disi. Ja. Dus jum sorgu taki je cha alasani kon in balans le kleine man. Ja. Isabi toch, de man de biji bedrijf luka plaatje moro biji. Mana seref sani na seref definitie ara, Ja. no wantara definitie. Ja. Je Dat verstaan. zijn er ook. No want trapasi. Dus te jere tak bedrijven G, fossi toch, bedrijven G, sponsor a lazy, sponsor dati, sponsor so. Dat af de kantameki. Ja. Want de masap taki, ino teji mi noti wins medu illegaal. Ja. Maar san dat ne workot no. Nee. Asan ne workot taki, ala bedrijf sabe borokom concept kom baka. Fu alibi kan ko normal. Fu yu gram chinka fenoroko, fu yu chinka fenoroko, fu alibi ka lektiji yu. Ja. Isabi toch. Ino kan libi lek wan andomang. Sande. Beetje man. Ja, dus dat wan taki. Ja. Teka start, te mit wan man. De schatama en toch. Tak, afas fama weri. Of amandi Mika aksen wan sani. Mika aksen wan sani. Ja, asani En oroko afos so. san, foshi, tamaji odi, afos san sama aksi, sande. Ano kang. Nee. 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 Maar no kan uno kai libi so, wan me bedoel taki. Alleen efa donji liba. Maar liba kan ja lempje so tutok. Dus dat die. Maar daarom de regering die zegt, zorg maar er gambo. Dat alles aan is zit netjes. De map ten nodig natuurlijk, want dat is een brokko. Ja. Zitten kon, dat alles maar ja zo. Bakawa een bepaalde tijd, allemaal kan doen en tak jong, als een waka, als een city. Ja Dat toch. na tori, toch? En wan dan mino kan shwe wan se abaraji. De no wan jumpo wan go tra abaraji me. Dati. Ano kan tok man. Nee, Dus ano me kan. shwe ase abara no mo. Biji fisika nyami ala sot sani sarchi, ala sot san kap sangami. Ine do next. Ine do notice don da dim aksi no mo taki jumpo go tra abara. Mino man. Nee.
Ano kanto. Nee, ano God kan. forbid. Kabatuba. Ah. Ja, Master Gambo, maar ja, ako het zijn ik hier nu toe. Iya, udenomo. Ala de wa biftaka tordi. Waf taking, omdat u si baga, volgens mij deed de baga. Je begrijpt toch? Iya. Dus alle lezi, waf takatorisi. En samen begreep Master Gambo, in het binnenland, want een kapitein kon leggen uit, tak des mijn naar binnenland, de man weer mondkap, neuskap, de man taki, de man voeding, de man verstand asanserevi en de man vindt dat informatie in komt de man. Vijf in asan dat jongen. Yere jaso. Archi bararo mio teji wansani. Tesnechi betju. Teshi worum vrede. Isabi toch, want hij naki wan skeretje toch. Ja. Tak kanda wan pchi snetji. Je verstand toch. Alla beti snetji, chef biji, a gef. Ja. Even keihard. Ja, ja. Yere ja. Ome langa radio, televisie, de mannen tak over a COVID sani e leg uit. Nou wat drogreden. Ja. De man gebruik voetak de nou sabi. De man wat tan libi, dus men wil zich niet aanpassen. Ja, ja. Nanga mondkap, handen wassen, anga desan dati. Je verstand toch? Ja. Ano tak je ten wan woestijn pe water ano de. Toch in woestijn serf je fen wan oase. Ja. Je verstand? Tuurlijk. Ja. Dus daarmee bedoel ik, if je ori serf a de regels, je weer mondkap, maar de man gwent asani, isap se chara san toe. A drinje toch. Tegen je las controleren. Dat dan zo. Je verstand? Ja, dan zo. Maar alla de man die beleg atori dat uit, trouwens dat atoso era. Ja. Dus dat die. Trouwens dat atoso. Natuurlijk vanuit dat programma die zie je actie de man tak hier no. Doato dat die want moranga moro. Je ziet trasot zijn ik bij toch? Ja, delta de Ja, leta denk baka ook, ook ai piep. Dus hoor rekenen in een sanati en if you no vaccineer, ik ga nou tramang ja, eigenlijk bijna te yukami en die no vaccineer. Ben hem tak meneer dat ik tana doroseara. Ja, Want nou maar- een probleem. Maar atras van medaille ook toe de. Taki, mi die vaccineer, mi kan besmet. Ja. Dam die judi no vaccineren. Klari. Mi de bezig chiri. Ja, dus dat die. Dus van precies we waskor de man tak te allemaal vaccineren. Dat staan we gelijk. Dus dat die. Isabi toch, dat we bouwen konderen op. Ja, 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 ja. Fugo baka meka economie. Want luku, je shitaka san wani. Lockdown no demoro. Ja, ja. Na neti afita oso. Nee. Mama baka pan kukuji. Efa popcorn. Je luku televisie. Dus Je dat defi die. rustig. Je hoort hoe ze Ja. Je bent in een veilige omgeving. Ja, ja, ja. Isabi toch. Ta langa is to langa ina oso de got na pugo waka waka Ja, ja. parasi. Ja, ja. Je Dus verstaat. ala de to dat die. Ja. Maar ja, Master Gambo. Messi, dat ama heb je nakunda pe. Suma, Meneer de tijd heb je lukunu. afro we jukama ne mindir baka tak waka more ses go mit de Dus man. dat die. So, we archi maluku manana sasa ba yo kromo ko dorak ba fa programma. We taki grantanyi dati be wan archi en luku. En sami wan leku uit. Tak meku de verdraagzaam. Ina libi makandra disi. Sobu so abromchi jarif mama sernan. U chau seref na fasi. Ja? Verdraagzaamheid ook toe in haar verkeer. Ja. Isabi. If once ma take you voorrang, libe me kagwangen. Ja. Ano you libi ateki. Ja? De je door 2 minuten moro lati, maar i door veilig gaan. Dat dan zo. Dus tewe rei ti de na die met te juno. Rei defend, dus verdedigend in rei. Ja. No luku gomita motorkap. Luku wins 50 meter moro para san e gebeur. Alleen dat ik kan bereiden voor. Want me luku toch soms mijn rijden auto. Als mij shit ik want er auto weken uit kon en tapu. Dat in plaats als maar rem af bijiga sei. E die gas de tutor. Ja. Dus dat want ik wana aanrijden heb maar dat ano in een paniek situatie dat Ja. Dus we horen kunnen in het verkeer. Wees een heer in het verkeer. En Samuel te juno. Die megwa also de. Dat me go trus mani na grong. Me parano wansani. Me make me serefi economisch weerbaar. Fu kachami anu gona mi mofo. Dat me no de afhankelijk voor woyo of buurman. Dat de van udum sago. En meaning na masara dignity masara gambo. Ja, Master Gambo. Ja. Mus arkima lukumang. Fos mi tapu, maar takang ook baka. Uno na sernamang. En me go van uit dat i lop sernang. Dat je hem dood sernang. No trowe dood it op strati.
hoor je kondre kring. Dat je kan naktapi borsu altijd van lukuno mina senamang en if je want transfer namang et trowe doti tap strati. Dat kan accent ak jere ja senamang tok no trowe hoor samen we hoor senang kring. En minena masarut. Te want ralis baga. We taki grantani, dat te want ralisi, do dene baka. Get up,